Op de billen. Op je billen. Op je billen. Daar is papa. Op je billen. Op je billen. Dan doe ik het niet. Op je billen. Op Goed de billen. zo. En omhoog. En omhoog. En omhoog. Kom maar. Op je billen. Goed zo. En omhoog. Op je billen. Goed zo hoor. En omhoog. Oeh, knapperd. En op je billen. Op je billen, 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 op je billen. Ja, knapperd. En gaan we weer omhoog? Gaan we weer omhoog? Kom je? Knapperd. En naar beneden. En naar beneden. Kom maar. Kom maar. Wat doe je? Is het klaar? Hallo. Hallo. Goed zo, Ben. En weer omhoog. Nuffie, nuffie. Knapper, jongen. Goed gedaan, hoor. Nee, niet aan mijn bril.